De Bibeltekst voor dit programma is Kalassa Kapital 3, vers 12, Derch 25. Mijn vriend, du hast vielleicht angeschaut durch das Programm von der Wara und hast vielleicht auch allgemein angeschaut. Du bist vielleicht Wara geboren, du hast deine Sünden bekannt und hast Jesus angenommen als dein persönlicher Heiland. Du weißt, dass du ein Kind Gottes bist, aber du bist nicht wirklich siegreich in dein Leben, so als du wirst gleichen zu sein. Und du wunderst, warum das so ist. In den letzten etlichen Programmen hier in Kolosserbrief haben wir all gesehen, was der Apostel Paulus uns weist von, wer wir sind, wann wir Jesus haben angenommen als uns persönlicher Heiland, wo wir dann ein ganz neuer Mensch sind und wo wir dann uns oude Leben aufsterben und alles nie wordt in ons leven. In het vandaagse programma waar we zijn, wat de Bibel ons leert van wat ons pad is om te wassen en toe te nemen in ons christelijke leven. Ik lade je nu weer aan om dit programma te horen, om te zijn wat de Bibel ons leert van wat we te doen hebben, werkelijk dag voor dag te wassen en toe te nemen in ons christelijke leven. Herr, ik dank je wel voor die woord en bid dat u dat mag richtig zijn te alle te horen. Amen. Hier is met je, prediker Elmer Reimer. We zijn nog in den Kolosserbrief, wo ons beleerd wordt, hoe we ons in deze wereld als Christen behandelen zullen. We hebben gezien dat Jezus Christus dat hoofd is van de gemeente. We hebben gezien hoe we in Christus door den geloven gerecht gemaakt zijn. We hebben ook gezien dat we in Christus volkomen zijn. Alles wat ons veelt, hebben we in Jezus Christus gevangen. Zo'n volkomenheid waar we niet in mensen ihre regel vingen, oder in een religion dat een mens opgesteld heeft. We hebben ook gezien dat we met Christus opgestaan zijn, en dat we met hem in de hemelse wereld gezet zijn. Wils dat zo is, zullen we die dingen zeker die boven zijn, waar Christus is, en niet die dingen die op de aarde zijn. Dit wordt ons naar een heilig leven leiden, en wordt ons ook tot heilige verwantschap met andere leiden, sogar zonen die in onze heimen zijn. Dat is wunderschön dat we zo met dem Herr Jesus verbunden zijn. Aber körperlich zijn we nog op deze aarde. Wils we dem Herr Jesus immer met ons ha, kunnen we zo leven dat de wereld ons niet verdrehen kan. Aber we moeten onze ogen immer op dem Herr Jesus hebben en gehoorzaam zijn tot zijn woord. Zo staat dat in Hebreeën 12, 1-3 geschreven. Also nu ook wie, zijn eenmaal wie zo'n grote wolk van zeiger aan ons ha, wel we alles wat ons hinget aan ziet leien, en de zin die ons zo aanhangt, en aanhouden en ranen en den spelstrijd die ver ons gezet is, en dem wie Jezus hem oog houden, die de aanvangen en voordig maken is van ons geloven, die voor de vrede, die ver aangesteld weer, dat triets uithult, en acht, die schand als nust, en heeft zich aangezet, to rechte ziet van God zijn troon. Stelt junt dem ver, die zo'n grote geleden heeft, wegen die zonde jegen aanstrijden, dat je niet meid en moedloos worden en jun strijden jegen die zinde. In de eerste vers van dit derde kapitel wordt ons gezegd wat we afleiden zullen, zodat we een heilig leven bewijzen kunnen. En de nächste vers wordt ons bekend gemaakt worden, wat van de dingen we ons aannemen zullen, zoals we nieuwe kleden aantrekken worden. Dit is wat we dan in Kolosser 3, 12 en 13 vers lezen. Daarom, als God zijn uiterbeelde, en heilig en geleefd, kleedt je met dieper erbarmen, vriendelijkheid, deemoed, sanftmoed, geduld en vervolging, verdraagt een naar dem andere en vergeeft je ondereinander, wanneer irgendwer een klaag heeft tegen irgendwem, zoals de Heer je vergeeft heeft, zo doet je ook. Wanneer we dat ernstig bezinnen worden, hoeveel we aan dem Herr Jezus hebben, dan worden we zeer dankbaar zijn. Wanneer we dan ook ernstig bezinnen worden, dat we zullen heilig in ons ganzes leven zijn, dan worden we zeer schwind toestaan moeten dat we dat niet in onze eigen kracht
donen kennen. Dat is waarom God ons de nieuwe natuur gegeven heeft, en ons dem Heilige Geest gegeven heeft, die in ons woont. Hij heeft ons ook de Bibel gegeven, waar hij ons de rechte leer geeft, ook de leiding to ons geeft, zodat we zo leven kunnen, als hem dat gefällt. We moeten behouden dat deze dingen worden een mens niet zelig maken. Leven een mens moet eerst ware geboren zijn verdem, dat hij recht leven kan, en recht doen kan. Deze dingen zijn de vrucht van dem Heilige Geest, die hij en een mens voor zich brengen wordt. Zo'n vrucht wordt niet vanzelfs komen. Dat wordt over te zijn zijn, wanneer de Heilige Geest en een mens regeren deed. Hier wordt ons gezegd dat we zullen ons met zo'n dingen kleiden. We moeten willen dat we zo leven worden. We moeten immer met dem Heilige Geest gevuld zijn, dan worden deze dingen zich ook bewijzen. Er zijn verschillende wegen hoe dit in de schrift uitgedrukt wordt. In Galater 5:16 zegt hij, nu zei ik, wandelt in Geest, dan word je niet dat doen wat de vleeslust verlangt. In Galater 5:22 en 23, over dem Geest zijn vrucht als leven, vrede, geduld, vriendelijkheid, goeds, geloof, zachtmoed, zelfbeheersing, je en zoont is dat je zaats niet. En dan in Galater 25 en 26, wanneer we am Geest leven, dan wel we ook am Geest wandelen. Wel we ons niet puchen met dat wat nust is. Niet einer dem andere enoieren, oder afjenstig zijn einer over dem andere. En dan in 1 Korinther 10:31, of je dan eten oder drinken, oder wat immer je doen, doet alles tot God zijn eer. Als het we zijn dat God een moed heeft voor een Christ zijn leven. We zien ook dat we de kracht daarvoor niet in onszelf hebben. God heeft over een weg gemaakt, derch woont wie am tom je volle leven kennen. Hij wil zijn leven derch ons leven. En daartoe heeft hij aan zijn Heilige Geest gegeven. We moeten ons bezinnen en ook entscheiden dat we ons met erbarmen, deemoed, geduld en zo wieder kleiden worden. Verdraagt een dem andere? Geen mens is ganz krijgt zo als een andere mens. Mensen merken overeen en gewisse dingen zinnen. Aber en jeder mens is anders van een anderen. God heeft ons zo gemaakt. We kunnen anderen niet verdragen, weil ze zo anders zijn, oder anders denken als we denken, oder zich anders benemen als we denken dat ze zullen. Aber we zullen loslaten van zo'n zaken wanneer we in Christus zijn. God heeft jeder mens zo erschaft als hem dat gevallen heeft. Hij heeft hem zo begoofd als hij dat bestemd heeft. God heeft die en mij ook niet zo als anderen gemaakt. Wanneer we een ander niet verdragen kennen, dan moeten we behouden dat anderen kennen ons vielleicht ook niet verdragen. Wanneer we daarbij blijven, dan wijzen we dat we stolt en nodig zijn. Zo'n stelling is niet van God zijn eer. En dat wordt onze broeder en zusters niet in er leven helpen. Wanneer we behouden worden dat anderen levende en Christus zijn, en dat we nog niet volkomen zijn, dan kunnen we anderen in een recht licht bezinnen. Wanneer we ons met den bekend maken worden, dan worden we uitvingen dat we wat van den leren kennen. Zeg maar. En vergeeft jullie ondereinander. Zo'n woord zijn op een waarheid geboet. De Heer Jezus heeft ons veel meer vergeeft, als we ergens anderen worden vergeven moeten. Jemals. Dit meent niet dat we andere mensen erlauben ons als nederigheid te brukken. In Römer 12:18 lezen we, wanneer mogelijk, zo weet als jullie tot aanbelangt, verzekerd met allem en vrede te leven. Dat is vielleicht niet immer mogelijk, aber dat zal niet onze schuld zijn, wanneer dat niet gaat. Dat is niet ons recht, dat we andere rechten zullen, buiten zo als God dat in zijn woord beschreven heeft. We zullen ons ondereinander vergeven, zoals de Heer ons vergeeft heeft. En hoe is dat? Nou, wanneer de Heer ons vergeeft heeft, dan helpt hij dat niet langer tegen ons. De gemeenschap is waar het terechtgesteld, dat is opgeruimd.
Daar zijn zo'n die zeggen, ik word die vergeven, aber ik word dat niet vergeten. Dat is niet zoals God ons vergeeft heeft, vriend. Is dat sogar mogelijk dat we vergeten kunnen, wanneer we wat vergeeft hebben? Dat is niet voorts uitgelast van onze gedanken. Wanneer zo'n wat we vergeeft hebben, waar de terug in onze gedanken en komt, dan moet we toen een Schluss komen, dat we dat niet in onze gedanken worden ram willen laten. Die zoten wel ha dat we daaraan denken zullen, zodat die woord den eeuwigheid kan krijgen. We kunnen ons denken helpen dat die zaak afgeremd is, dat is vergeeft, en we worden dat daarbij laten. We kunnen dan ook dem Herr Jezus aanroepen, en aan nog nood en kracht vragen, dat we zo'n gedanken uit ons kap uitchecken kunnen. Wanneer we anderen niet vergeven worden, dan kan dat allerhand trouble in leven brengen. De Hebreeën schrijft in 12, 14 en 15 dit. Streeft de vrede met alle mensen na, ook heiligheid. Dan ohne dat wordt geen mens dem Herr zijne. En zijt dan nou dat geen God zijn genood verziemt, dat niet een wartel van betternis opbast en trouble jeft, en daardoor veel veranreinigd worden. Zin wordt immer door zinnen, zolang als we op deze eerd worden zinnen. En zolang als zin door wordt zinnen, wordt er ook de nietigheid zinnen, dat we worden andere mensen vergeven moeten, en andere worden ons vergeven moeten. Wanneer andere zielen nou ons komen om nog vergevenis te vragen, dan moet we ook wel eens zinnen naar andere gaan voor datzelfde. Zoals God ons vergeeft heeft, zo zullen we anderen vergeven. Dat is een goede waarheid. 14e vers. En over al deze dingen had leef, dan dat is het dat alles toop brengt. En deze tijden wordt als leef vergesteld wordt als volken leven mensen last. Leef, worden leef komt van God. Dan hij heeft ons gewezen wat leef is. Johannes schrijft zo in 1 Johannes 4, 9 tot 11 vers en dan de 19e vers. Hierin is God zijn leef ons en even je openbaard, dat God zijn eensje zijn en deze wereld en mens schickt, zodat we dergzaam leven kunnen. Hierin is leef, niet dat we God leef houden, maar dat hij ons leef houdt en schickt zijn zin, onze zin weg te nemen. Liefste vriend, wanneer God ons zo geleefd heeft, zullen we ons ook ondereinander leef hebben. We leven en leven, wil hij ons eerst heeft leef gehad.
Heer Jezus had wat van die leef te zeggen, zoals dat de Jezaatse aanbelangt. En Matthäus 22, 36-40, lees wie, Leraar, woont es dat raadste gebod am Jezaats? En hij zei te hem, du zalst dem Herr, dien God, leef hem met dien ganse hart, en met dien ganse ziel, en met al dien verstand. Dit is dat raadste, en dat eerste gebod. En dat tweede is door met overeen. Du zalst die nobe zo leef ha als die zelfst. Aan deze twee geboden hangt dat ganse Jezaats, ook de profeten. God zijn leef is aan onze horte uitgegoten, durch dem Heilige Geest, en moet zich durch onze Word en Werke bewezen worden. Zoals 1 Korinther 13 ons zegt, wanneer die leef niet door is, dan ha onze Word en Werke geen Word. In de 15e tot 17e vers. En laat Christus zijn vrede en jullie harte regeren, dan daartoe zijn je beroepen en een lief, en ziet dankbaar. Laat Christus zijn woord rechtelijk en jullie wonen en alle wijsheid, en beleerd en vermoont jullie ondereinander met psalmen en geestelijk gezang en zingt met je nood en jullie harte te God. En wat immer je doen of een woord oder werk, doet aan dem Herr Jezus zijn naam, en dankt God dem Vader durch arm. Vrede is wat de meeste mensen hebben willen, maar ze checken gewöhnlich en falsche steden daarna. Vrede kan bloos komen wanneer een mens zijn vertrouwen en God is, en wanneer hij Jezus Christus als heiland aangenomen heeft. In Rema 5:1 lees wie, wees wie durch den Glauben nu zijn gerecht geworden, have wie vrede met God durch ons Herr Jezus Christus. Wie ha durch den Glauben onze vrede met God gekregen. Aber God zijn vrede en onze horte komt, wanneer wie dem Herr Jezus door op den troon aanstallen worden. Wanneer de Herr en ons regeren wordt, dan wordt de vrede door ook regeren, en we worden dankbaar zijn. We zijn en dem Herr zijn lief met andere Christen aangesteld. Daartoe zijn we beroepen. Wanneer we daaraan denken worden, dan worden we veel vingen voor wat we aan danken kennen. Deze vers reden van Christus zijn woord, dat en ons rechtelijk wonen zal. Zijn woord kan niet in ons wonen, wanneer we dat niet lezen of studeren, of door nog hartje worden. Dat heeft ons zijn woord gegeven, zodat we weten kennen, wat zijn wille is, wat hij voor ons gedaan heeft, en wat ons in de toekomst nog toekomen wordt. Mensen die niet bekeerd zijn, weten niet hoe rijk Christus zijn woord is. Dat is de grond van ons geloven, en dat wijst ons hoe we ons behandelen zullen. Zie niet vernachlässig in deze zaak. Maak die bekend met God zijn woord. Vandaar kannst du de wijsheid en de kracht voor dien leven krijgen. Wanneer we wijsheid en leer van Christus zijn woord gekregen ha, dan zullen we ons ondereinander beleren en vermonen. Er zijn verschillende wegen hoe dit gedaan kan worden, en deze vers reden ook daarvan. Dit meent niet dat jeder mens een prediker of missionair naar vreemde landen moet zijn. We kunnen dem Herr zijn arbeid doen krijgt waar we zijn. God redt zu ons vandaar durch zijn woord, de Bibel. Wanneer we daarmee bekend zijn, dan kan hij ons zekerlijk leiden. We kunnen God zijn woord uitgeven, niet bloos als een boek, maar ook durch ons leven. Zo'n beleren en vermonen kan ook durch dat zingen passeren. Zingen is een goede weg, durch woont we ons uittrekken kennen, en hoe we God zijn woord uitgeven kennen. Dit moet van hart komen. Je beste mensen kennen vielleicht niet zo goed zingen als anderen kennen, maar ze kennen dat toch van hart en met genoeg doen. God neemt zo'n wellig aan. De 17e vers wijst ons dat alles wat in ons leven passiert zal in dem Herr Jezus zijn naam gedaan worden. Onze reden en onze werken zullen dem Herr verherrlichen. Woord en werken worden alles im leven met aansluiten. Also kunnen we niet reden wat ons dat eerste am kappen komt.
We moeten ons bedenken of de Heer doordat kan geëerd worden of niet. Wanneer we dat beobachten worden, dan kunnen onze woord en werken anderen beleren en vermonen, en den ondersteunen en opmunteren, en we worden den moed toespreken kunnen. Nu de 18e tot 25e vers. Vroeger ziet jullie mannen ongedaan, zoals het hem herschrikkelijk is. Je mannen, had jullie vroeger lief, en ziet niet beter jegen aan. Tjinge, je had jullie elderen en alles, dan dat je veld dem Herr zeia. Vaders, doet jullie tjinge niet aan oire, dat ze niet moedloos worden. Schloven, je had jullie irdische Herren en alle zaken, niet bloos wanneer ze ihre ogen op junt ha, aber met een einzelner hart en gottesfurcht, wat emmer je doen, dood van harte arbeiden, zoals dem Herr te dienen, en niet mensen. Dan je weet dat je van dem Herr den afgoodsloon trieën worden, dan je dienen dem Herr Christus. Aber wer aanrecht deed, wordt dat trieën wat hij aanrecht gedaan heeft, en door is geen aanzien de persoon. Wat emmer onze arbeid mocht zijn, en wat emmer we mochten zaaien en doen, zal zo als voor dem Herr gedaan worden. Dankbaar in alle dingen, zijn komt niet natuurlijk voor ons, no zich zijn deed. We moeten leren in alle dingen dankbaar te zijn. En nu, mijn vriend, de Heilige Geest wordt ons durch Paulus vertalen, hoe dat in de familie zal zijn. De familie werd de tijd opgemaakt van een man, zijn vrouw, de kinderen en de schloven of dienaar, die een familie mocht hebben. Nu is dat ook zo, want we ook niet schloven of dienaar mochten hebben. We moeten ons denken helpen wat hij voorheen gezegd heeft. En zijn Efezebrief schreef Paulus ook wat God van de familie verlangen deed. Door in dat 5e kapitel reed hij van met hem Heilige Geest gevuld zijn, en dan reed hij van de familie. Hier zegt hij dat Christus zijn woord rekelijk in ons wonen zal. God zijn woord en met hem Heilige Geest gevuld zijn ohne twijfel taub verbonden. Wanneer we met dem Heilige Geest gevuld zijn, dan moeten we obacht geven tot God zijn woord. De Heilige Geest wordt een mens niemals zo leiden dat het niet met God zijn woord stemmen wordt. Dat is wichtig, vriend. We moeten ons met God zijn woord bekend maken, wanneer we in dem Herr zijn weg wandelen willen, en met dem Heilige Geest ervuld zijn. God is een God die ordening heeft en wat erschaft is. Also is dat ook zo met mensen. Hij wil ordening hebben in de familie, en de kerk, en de school, en ook in de regering. Hier redt Paulus van de familie. De vrouw zal ongedaan zijn tot haar man. Dit meent niet dat de man zo met zijn vrouw doen kan als hij wil. Een man heeft een plicht, een verantwoordelijkheid tot zijn vrouw. Wanneer hij zich zo tot zijn vrouw behandelen wordt als hij zal, dan wordt het niet zwaar zijn voor de vrouw ongedaan te zijn. Door zijn entschlussen dat in de familie moet gemaakt worden. Hier moet de man zijn familie en den rechte weg leiden. En ook hartje wat de familie te zeggen heeft. De vrouw moet de man erlauben de familie te leiden, zodat de Heer verherrlicht kan worden. Dit moet zo gedaan worden, als wanneer ze zich dem Heer aangeven deed. Nu, je mannen, hoe doe je jullie vrouwen en jullie families behandelen? Weet die vrouw is niet die schlof. Je zijn taub, de oor van dat leven. Je moet stemmen en hoe de familie je leid wordt. Du man, du zalst die vrouw zo lief hebben als de Heer Jezus zijn kerk lief houdt en zich voor haar afgeeft. Du zalst niet tegen die vrouw beter zijn. Niet beter zijn en niet nodig zijn, moet van dem Herr komen. Hij wordt die de kracht geven daartoe. En je, die je vaders zijn, zullen daartoe zijn dat je jullie kinderen niet aanooieren worden. Wanneer je zo'n van aan verlangen dat onmogelijk is, dan worden ze moedloos worden. We moeten in deze tijd veel wijsheid hebben, onze kinderen en dem Herr zijn weg te leiden. De Herr heeft zo'n wijsheid,
Hij wordt ons niet afzeggen, wanneer we hem dan nog vragen worden. En jo, hier is ook een woord voor de tjingen. Veel tjingen in onze tijd hazig jij een God en eldere gestalt. Eldere zullen tjingen niet aan euren oder moedloos maken, aber aan dem Herr afbrengen. De tjingen zullen eldere ere en den gehoorzaam zijn. Dit gevalt dem Herr zeer, en hij wordt zo'n mens zegenen. Een familie die zich op dem Herr verloten wordt, en zo leven worden als God zijn woord had versteld, worden God zijn genade en zegen ervaren. De man moet de leiding in het heim hebben en nemen, en zijn familie en God zijn weg leiden. Nu komt deze schrift bij de meester en zijn arbeider. En die tijd, als deze weer geschreven worden, werden de arbeider skloven. De skloofje heet de meester, en de meester wordt alles voor zijn skloven verzorgen. Als de skloven zich bekeerde wordt aan je zegt, dat zij zullen ihre meester zo dienen als wanneer zij dem Herr Jezus dienden. Zo zal dat nu ook zijn. Wanneer du voor een andere mens arbeider deest, en du een Christ bent, dan zalst du zo schaffen als wanneer du voor dem Herr Jezus schaffen deest. Dat wordt een grote onderscheid maken, vriend. En die je meesters zijn, moeten behouden dat je een meester in hemel ha. Hij wordt een dag van jullie een rekening vorderen. Alles zal zo gedaan worden, als wanneer dat voor dem Herr Jezus gedaan wordt. Nu mocht de Herr jullie zijn zegen geven. Jesus weet versprach Fried auf der bei uns zichzelf, en Gebet en Heil nur die, hebt die auf von dir am Weg.